Ja, dank u wel, voorzitter. Even een liedje intermezzo, denk ik. Ja, een aantal maanden geleden zijn er maar liefst 27 nieuwe statenleden aangetreden. 14 van deze nieuwe leden zijn ook gelieerd aan een partij die niet eerder meedeed aan de provinciale verkiezingen. Dus in deze beschouwing wil FVD Friesland duidelijk maken wat onze mens- en levensbeschouwing is. En vanuit deze mens- en levensbeschouwing bedrijven wij onze manier van politiek. En hopen dat de staat daarmee weet wat ze van ons kan verwachten. En we doen dit natuurlijk in alle bescheidenheid. Om onze mens- en levensbeschouwing wat beter te kunnen vatten, gaan we eveneens een korte duiding geven van de huidige tijd. Want ja, begrijpen is vergelijken. En om de beschouwing wat draaglijk te maken voor de luisteraar, wordt deze beschouwing wat verhalend gedaan. En ik vraag de luisteraar, indien ze dat nodig achten, overigens de vraag even tot aan het einde te bewaren. Nou, onze statenzaal, ja, die vertelt een verhaal. Hè. In dit verhaal staat de deugdethiek centraal. Het zit ik Boppe, de commissaris vanzelfs. En de deugdethiek, dat leert ons dat we onze woorden goed moeten afwegen. Misschien ik weer even iets varieerd. En dat we moeten nastreven vroom, gematigd, standvastig en rechtvaardig te zijn. En de kennis aangaande de deugden raakt verloren. Een deugdzaam leven eist zelfopoffering. Ja, iets wat de moderne mens niet kan en ook niet wil. Ja, zoals gezegd, de deugdethiek staat centraal in onze statenzaal. Wat staat er eigenlijk tegenover de deugd? Voorzitter, wat zit er? Wat is nou de deugd? Weet je ook nog? De zonde, inderdaad. Ja, voor ons een woord dat in ongebruik is geraakt. Ja, in het eerste boek van de Bijbel, Genesis, ja, wordt meteen gewezen op de zonde. Maar ja, zoals gezegd moet deze beschouwing draaglijk blijven. Laten we daarom de zondeval van Genesis eerst even passeren en laten we naar de Neolithische revolutie gaan, de landbouwrevolutie. Ja, met de komst van de landbouw, ja, dan verandert de wereld natuurlijk drastisch. Vaste woonplaats, bezit, ontstaan van dorpen en dies meer zij. Jean-Jacques Rousseau, ja, die beschouwt dat met de komst van de landbouw de zonde zijn intrede deed. Hij schrijft hier met het volgende over. Ja, de eerste die een stuk grond omheinde en durfde zeggen van dat is van mij. Ja, en mensen aantrof die ook nog onnozel genoeg waren om hem te geloven. Ja, wat was eigenlijk de ware grondlegger van de burgerlijke maatschappij? Nou, dus even een liedse sprong in zijn citaat. Ja, hoedje om naar die bedrieger te luisteren. Jullie zijn verloren als jullie vergeten dat de vruchten iedereen toebehoren en dat de aarde van niemand is. Einde citaat. Ja, met de komst van bezit begint de zonde, aldus Rousseau. Ja, heel anders dan de Bijbel, nietwaar? Ja, daar wordt gezegd dat de zonde begint op het moment dat de mens de vruchten plukt van de boom van kennis van goed en het kwaad. Ja, de Bijbel en Rousseau redeneren dus nog steeds vanuit de zonde. Beide staan wel tegenover elkaar. Laten we deze gedachte heel even parkeren. Onze scholen dragen bij aan kennisoverdracht op verschillende vakgebieden. Zo ook op het vakgebied geschiedenis. Ja, ieder schooljaar treden nieuwe leerlingen aan om een wandeling te mogen maken door de tijd. Te beginnen bij jagers en verzamelaars om vervolgens te eindigen bij het thema Koude Oorlog. Ja, dat laatste thema is herkenbaar voor ons. En velen zijn opgegroeid in een wereld die gedomineerd werd door twee duidelijke mens- en levensbeschouwingen. En tot aan de val van de muur in 1989 waren dit de mens- en levensbeschouwingen waar een mens veelal tussen koos. Enerzijds een liberaal-kapitalistische mens- en levensbeschouwing en anderzijds een socialistisch-communistische mens- en levensbeschouwing. Ja, nadat de muur viel had ogenschijnlijk het liberaal-kapitalistische mens- en levensbeschouwing getriomfeerd. U kent de woorden van Fukuyama, die in 1972 dan ook schreef: "We are all liberals now. History has ended." Ja, heel kort, die liberaal-kapitalistische mens- en levensbeschouwing die strijft naar vrijheid. Het is correct van de VVD, ik nog een stukje jet. Vrijheid van pers, vereniging, markt, individuele keuzes, het bevredigen van behoeftes en wat is meer. Ja, een liberaal meent dat mensen geneigd zijn te streven naar het eigen belang. En dat is ook goed. Dit zorgt namelijk voor vooruitgang. Een liberaal moedigt het bereiken van successen aan en een liberaal wil graag dat mensen uitzonderlijke prestaties levert. De prestaties van het individu tilt het niveau van allerlei terreinen omhoog. Het zorgt ervoor ook dat het collectief vooruitgang boekt.
Goed, de socialistische, communistische mensenlevensbeschouwing bestrijdt het vorige. Een liberaal-kapitalistische mensenlevensbeschouwing zorgt namelijk voor ongelijkheid. Een aantal succesvolle individuen aan de top en de rest, ja, die heeft het nakijken. Ja, en zij die toekijken worden dan ook uitgebuit. Waarom mag niet iedereen succes en geluk ervaren? Bezit en vermogen moet dan ook eerlijk verdeeld worden. Sterker, niet enkel kansengelijkheid, maar ook gelijkheid van uitkomst is het devies. De mensen zijn allemaal gelijk. Immers, de vruchten van de aarde behoren aan iedereen en is van niemand, om de woorden van Rousseau even te herhalen. Het is juist het streven naar bezit, genot en wat is meer dat leidt tot oorlog. Laten we streven naar vrede en harmonie zonder onderdrukking. Laten we streven naar een, nou een heel modern woord, inclusieve samenleving. Ja, ook na de val van de muur bestaan beide mens- en levensbeschouwingen nog. Fukuyama heeft niet gelijk gekregen en wij zien dus niet dat allen liberalen zijn geworden. Afijn, terugkomend op de zondeval. Ja, het is duidelijk dat een liberaal de landbouwrevolutie niet als een zonde ziet. De socialisten wel. Ja, plaats dit tegen het licht van de huidige politieke vraagstukken en je snapt waarom de sfeer tussen boeren en socialisten zo gespannen is. Laatste alinea. Ja, kan hier nog iets tegenover worden gezet? Ja, terloops is in de beschouwing ook een andere zondeval benoemd, die van de Bijbel. Ja, de FVD Friesland is reactionair en vindt dat beide mensen- en levensbeschouwingen niet voor een goede wereld zorgen. Ja, de voormalige mensen- en wereldbeschouwingen zijn gericht op het stoffelijke en beide zorgen voor navelstaren. Ja, wij strijden dan ook niet voor een wereld waarin geluk voor iedereen gecreëerd wordt, want dat blijft namelijk mensenwerk. En zij die zeggen dat er een gelukkige wereld gecreëerd kan worden, ja, dan stem je ook in met het bedrog. Immers zijn wij mensen geen engelen. Nee, het uitgangspunt is zelfbeschikking en zelfverantwoordelijkheid. Dragen voor je eigen gedrag. En voor die vele uitdagingen van het leven heeft men ook geen overheid nodig. Onze fractie ziet het liefst een samenleving waarin men streeft naar deugdzaamheid. Een samenleving die strijdbaar en moedig is. Een samenleving die weet van aanpakken en bovenal ook vroom is.